Welkom bij het programma Gewest Friesland, wat alle weken een reportage zender die het uitstuurt binnen in het nationale programma van Gewest tot Gewest. Dat doen we in de manden met Johan van der Zeden, zit was in keukentafel. Want hij had jaren en jaren lang, bist u journalist eigenlijk? Ja, dat weet ik niet mezelf, want ik een programmamaker, ja. Programmabakker, weet ik wat. Maar echt journalist, ik vind journalist nog een erenaam. Dat heb ik mij nooit viel eigenlijk. Nee, maar in de volgende reportage best het uiteindelijk wel, want dan gaat het over dat de NAM boren wil op en om Ameland. Ja? Dus dan best eigenlijk wel journalist, ja. Omdat er al die mensen op het binnen natuurlijk. Dus dan moest dat weer wel van die wat journalistieker onderwerpen. En dat vond ik wel mooi, maar ik ga mezelf eigenlijk nooit journalist door te nemen. Dat weet ik wel vreemd, want je dient eigenlijk geen nijs. Dus dit is eigenlijk een meer journaal onderwerp. Nationaal dient er niks aan. Omroep Friesland bestaat dan net. Dus dat betekent dan dat je vrijheid houdt om dit te doen. Ja, Omroep Friesland Radio bestaat het zelf ja. En die winnen ik wel. Ja. Het gaat ik ook naar de gidsvergadering. Je maar eigenlijk even zelf maar zien. Jongetje 73 is dit Ameland en een NAM. Hier is in 1964 is hier de tweede boring van de Caltex geweest. Gelukkig geen resultaat gehad. Dat wil zeggen geen positief resultaat voor de NAM. Voor de mensen, de natuurmensen, wel een negatief resultaat. Kijkt u maar. De zaak is hier wat kaal, groeit wat helm, wat ruigte, wat mossen. Verder ook niets. Terwijl tot aan het begin van de boring, voor de boring, was dit een mooi natuurgebiedje. U kunt daar de grens nog zien. Waar rozen groeien, duindoorn, vlier, braam, noemt u maar op. Dit moest kaal gemaakt worden voor deze locatie. Dat is gebeurd met bulldozers. Maar dat is nu 8, 9 jaar geleden. En de oude situatie heeft zich nog niet hersteld. Zal zich ook niet meer herstellen, want de structuur van de grond die is zodanig veranderd dat hier geen struikgewas meer kan groeien. Dit blijft een kale, droge plek hier in dit natuurgebied. Alles wat hier gebeurt, wordt verpest. We leven hier nog in vreedzaam. En alles wat hier op het strand tot nog toe aanspoeld is, zo. Maar als je zo meteen begint te boren hier, dan is het afgelopen. Dan krijgen we al die zwijnerij hier op het strand. En mogen we niet hebben. Nou, dan bedoelt u waarschijnlijk boren in zee. Maar boren op het eiland zelf? Ook niet. De verzakking en alles krijg je erbij. Ik vind die bodemdaling heel belangrijk. De NAM heeft ons dus voorgerekend dat aan de westpunt van Ameland 7 centimeter zal zijn en de oostkant 28 centimeter. Maar dat is voor mij een gok, want ze weten helemaal niet hoeveel gas er zit. Het kan dus wel minder zijn, maar het kan ook meer zijn. En dat vind ik persoonlijk heel erg belangrijk. Er zijn mensen die zeggen als die bodemdaling plaatsvindt, wat gebeurt er dan met die zoetwaterbel onder de duinen? Komt die ook in de verdrukking? Wat gebeurt er met onze zoetwatervoorziening als er eventueel een ramp mocht optreden? De vernieling van de natuurschoon, nou ja goed, dat begrijpt u zelf wel, dat wordt een hele toestand daar. Er blijft niet veel van onze flora en fauna over. Dan dat behandelingsstation wat we dan hier in de Ballemerbocht krijgen. Ik weet niet of u de Ballemerbocht kent, maar ik vind het een prachtig hoekje. Dat is ook helemaal weg. Dat vind ik ook zonde, dat is een mooi punt. Dan, als de NAM ooit toestemming zou krijgen, dan mogen ze dat doen in de periode van 1 oktober tot 1 april, geloof ik. Is de VVV juist bezig om juist toeristen hier naartoe te halen buiten het seizoen. Dus in het voor- en naseizoen. Ik zie gewoon een teruggang van het toerisme in die periode juist. Alles wordt verpest. We hebben nu nog allemaal volk hier. En zo meteen blijft alles weg. Toeristen? Ja. Alle toeristen. Al die van ouds die komen, die zeggen nou afgelopen is het.
Ik heb op het ogenblik 8000 handtekeningen. Het zullen er nog wel meer worden. En allerlei mensen hebben dus gereageerd. Sommigen alleen maar door gewoon een lijst te vragen. Of door een handtekening te zetten. Er zijn ook mensen die briefkaarten hebben gestuurd. En op die briefkaarten staan ontzettend fanatieke commentaren soms. De Raad der Gemeente Ameland besluit het college van burgemeester en wethouders opdracht te geven het partieel bestemmingsplan voor het buitengebied, natuurgebieden, en dan heb ik dus dat nummer weer vermeld, terstond ter visie te leggen en op de kortst mogelijke tijd de raad aan te bieden. U heeft die motie heeft u eerder een beetje in andere vorm, maar heeft u eerder ter stemming gebracht. Toen is het 3-3 geworden. Ja, nee, die motie want een van de raadsleden was dus ziek. Hè? En als die vanavond niet aanwezig is, dan is het weer 3-3. En dan is het afgewezen? Dan kom ik terug hoor. Ja, ik kom iedere keer terug. Alhoewel wij hier als Amelanders tegen zijn, zal de hoge heren, die zal het al weten, denk ik. Maar u wordt er vertegenwoordigd door een raad hier? Ja. Hier is die raad ervoor of er tegen? Ja, dat staat twijfelachtig. Dat durf ik ook niet te zeggen. Er zitten 7 man in de raad en de vorige keer hebben ze erover gestemd en er miste er 1 en er was er 3 voor en 3 tegen. Maar de een die er miste, die is erop tegen, geloof ik. De NAM wringt zich in alle bochten want de boringen moeten plaats hebben in de natuurgebieden. Dit kunnen wij raadsleden beletten. Wij allen hebben de plicht voor ons Amelanders op te komen. Nu wij voldoende weten, ook u wethouders, wij moeten gezamenlijk zeggen van nee, ik kan wel meer voorbeelden aanhalen, doch ik wil het hierbij laten. Een dringend verzoek aan burgemeester en wethouders, neem de motie van mevrouw Straatsma over of maak er een raadsbesluit en leg het buitengebied, tussen haakjes natuurgebied, ter visie. Ieder kan dan zijn of haar bezwaren inleveren, zoiets denk ik, ja. Of inbrengen. Inbrengen, ja. Dan hoeft de Raad van Ameland zelf niet te gaan pleiten voor de Raad van State. Met hoogachting was getekend Antonius Mets, buur 8, 26, 12, 7. Nee, wat moeten wij hier beginnen met die paar mensen? Wij zijn met 2950 man hier. We hebben hier nog geen 3000 inwoners. De inwonertaal dat vergrijst hier langzaam. Het is meest oudere mensen al en dat zeg ik, ze zijn ingesteld op de recreanten hier. En, nou ja, ze luisteren niet naar ons. Dus die raad kan ook niks voor u doen? Nee, volgens mij ja. Hoe of wat, dat weet ik niet. Hoe dat gaat, dat weet ik ook niet. Maar het schijnt wel dat ze niks te vertellen hebben. Het was natuurlijk veel duidelijker geweest in deze hele discussie als wij precies hadden kunnen zeggen, dit is ons standpunt, deze motieven hebben wij en daar vragen wij aandacht voor. Want we hebben dus nog geen kans gezien om ook de bevolking en ook de raad, maar vooral de bevolking, die nog niet door ons is ingelicht, hoe wij de zaak zien, dat we deze bevolking eigenlijk onze toelichting hebben moeten onthouden. Terwijl aan de andere kant er natuurlijk wel geweldig veel voorlichting, tussen aanhalingstekens, is geweest over plannen die op zichzelf verwerpelijk zijn. Het vernietigen van natuurgebieden, het opgeven van hele stukken van Ameland, het industrialiseren van Ameland, dat is iets, waarom zou je daar ja tegen zeggen? Daar moet je natuurlijk op tegen zijn, maar dat zijn wij natuurlijk ook. Ja, maar 80% van de bevolking heeft via een enquête gezegd, wij willen het niet. Ja, maar de voorlichting die daar aan de grondslag ligt, die erken ik dus pertinent niet. De Amelandbevolking is daar tegen, omdat het eenzijdig wordt gevoerd. Dat is en dat niet ik van waar. mening ben dat deze zaak niet juist wordt gepresenteerd. De vereniging op basis van de Waddenzee. U mag niks zeggen. Ik moet heel duidelijk zeggen dat de Vereniging tot Behoud van de Waddenzee met die handtekeningen helemaal niks heeft uit te staan. Dat is zuiver het initiatief van Ameland Blijf Wadden Diamant. En daar hebben wij
zelf voor gelopen. Ik heb dat zelf in Balm gedaan. En ik moet niet zeggen dat is een verkeerde voorstelling van zaken geweest. Die verkeerde voorstelling van zaken die komt van het college Wim de Boer. Ik kan het niet anders zien. Ik geloof, we mogen hier gewoon niet eens langer aan denken. En wij moeten gewoon nee zeggen. Het is overigens jammer, dat moet ik er direct bij zeggen, dat op deze manier een soort tegenstelling, zwart-wit tegenstelling gemaakt is tussen aardgaswinning en milieuzorg, natuurbehoud, hoe je het ook wilt noemen. Wij zijn ervan overtuigd dat dat twee dingen zijn die niet diametraal tegenover elkaar staan. Het is mogelijk om die zaken in te passen en tot een soort compromis te komen. Maar helaas is de situatie nou zo dat het gepresenteerd wordt als een soort keuze, waartussen men inderdaad moet kiezen. En in dat verband dacht ik dat je je wel eens moet afvragen, en dat geldt niet voor Ameland, het is helemaal in het algemeen, dat je je wel eens moet afvragen of het wel redelijk is dat je een dergelijke soort belangenafweging van aan de ene kant milieubehoud, aan de andere kant natuur schoon, en aan de andere kant energievoorziening, dingen die toch bepaald niet helemaal in het gemeentelijk vlak liggen, maar bij een heleboel elementen opgenomen zijn die bovengemeentelijk zijn. Denk bijvoorbeeld aan die energievoorziening, duidelijk een zaak is van nationaal belang. Of het redelijk is om een dergelijke soort belangenafweging op het lokale of het provinciale niveau te houden. Overigens met volledige erkenning van de bevoegdheden. Wordt op het ogenblik een enorme druk op Ameland uitgeoefend en Amelanders op elkaar en ook op u als raadsleden. Nou, wij zijn mans genoeg om ons eigen oordeel te vormen. Nou, ik hoop dat het allemaal uw eigen oordeel is. Ik twijfel daar nu en dan wel aan, maar dat is een zaak die... Nou, dat vind ik een hele... Dacht u dat wij niet in staat waren om ons eigen oordeel te vormen? Als u tenminste weet waar u uw oordeel over wilt vormen, dan neem ik graag aan dat u dat kunt. Maar dat is nu juist het punt, dat wij zo graag met elkaar het over eens willen worden waar wij precies over praten. Burgemeester, als ik u vraag, dat heb ik de vorige keer op de raadsvergadering gedaan, zijn de adviezen van Staatsbos, Rijkswaterstaat en domeinen binnen. En u zegt dan tegen mij nee, die zijn nog in studie. Dan geloven wij dat. En dan uitgerekend de avond dat we bij de NAM op visite komen, dan krijgen wij die adviezen. Gedateerd begin augustus. Ja. Moeten wij dan... Nou, dan hebt u dus die adviezen al binnen gehad begin augustus. Ik heb u dat 20 november gevraagd en dan zegt u nee, dat is nog in studie. Ik denk dat het al verkocht is. Dan breng ik dit voorstel thans in stemming. Ja. Wethouder De Vries. Tegen. Mevrouw Straatsema. Voor. Staat het? Wethouder De Boer. Tegen. Tuurlijk. De heer T. Metz. Voor. De heer C. Gransbergen. Voor. En tenslotte de heer K. Akkerman. Tegen. Hoe bestaat het? Zodat ik vaststel dat ook dit voorstel de eindstreep niet heeft gehaald. En ook dit voorstel zal dus in een volgende vergadering opnieuw aan de orde worden gesteld. Wij vermoeden het reeds lang, maar er is op deze avond duidelijk gebleken dat het college van B&W van Ameland tegen heug en meug in, tegen ieder beter weten in, tegen het advies van gedeputeerde staten, tegen het advies van de commissie ex artikel 8 van het besluitruimtelijke ordening, tegen de adviezen van de Stichting Natuur en Milieu, tegen de adviezen van vrijwel alle natuurbeschermingsinstanties, tegen de adviezen van een groot aantal universiteiten, tegen de adviezen van de ANWB, tegen de mening van 80% van de Amelandse bevolking, tegen de duizenden handtekeningen, tegen de duizenden meningen van mensen die dat kenbaar hebben gemaakt bij het college van B&W in, dat zij de plannen van de NAM willen inbrengen in het bestemmingsplan voor het buitengebied. Gewoon wel even hut om hut in een rieën. Dat weer wel aardig vertellen, maar dan is het en dan films dat die vrouw Straatsma mij een jonkje op school. Ja. Ik denk dat zij dat graag woe of zij. Het liet zo oud. Ja. Nee, dat is zo. Ik had er ook zin te zien en denk van, moest hij een papier vasthouden, het jonkje of zo? Nee, die moest kennelijk. Die moest in beeld. Die moest in beeld, ja. Maar goed. Maar zij die het verder heel goed in
bestuursvergadering. En let er eigenlijk nooit meer zo volle van haar jet. Dat is, nee. Vrouw van de dokter, we zijn in Balm. Nou ja, en in zijn reportage blijkt dan maar dat ambtenaren een heel soort woorden nodig hebben om tot goede resultaten te komen. Ja. En wat ik heel goed vond van de cameraman, dat hij bij het peteer met de burgemeester, die zat te frummelen met zijn paperclip. En daar ging er mooi op in. Dat ben dan dingen die de cameraman maar heel essentieel. Dat is mooi. Ja. Nou, we blijven op wat, want we gaan in 82 even naar Vlieland. En de reportage gaat weer heel erg oorzoer, maar dat zullen we direct wel. Maar het begint weer met hele mooie beelden. Vlieland. Voor veel mensen een vakantieparadijsje. Zee, strand en duinen. Daar denken ze aan in deze tijd. Zeker niet aan verwarming. Het water in de centrale verwarmingsinstallatie van het bejaardenhuis wordt nu dus door de afvalwarmte uit de centrale verwarmd. De oude verwarmingsinstallatie is er nog en kan altijd ingeschakeld worden. Ja, maar dat komt in de zomerdag weer. Het koelt te veel af. En het koelt te veel af. Dan krijg je van het kool, krijg je van het kool. Nou, gaat aardig waaien als je zo naar de vlak Die jongens zijn er. Ja, dat alle mooi op. Bij het zwembad is het net zo geregeld als in het bejaardenhuis. % van de energie benutten we nu. We proberen nog meer eruit te halen. Dat vereist nog enige aanpassingen, studies. En dan kunnen we misschien ook nog een MAVO aansluiten. Maar u moet daar een leidingennet voor aanleggen. Is dat niet een te kostbare zaak om dat te doen voor een drietal projecten? In het algemeen is dat een kostbare zaak bij stadsverwarming. Dit is een soort stadsverwarming eigenlijk. Maar we verwachten dat na 1 of 2 jaar dat de zaak rendabel zal zijn. Dat wil zeggen dat de besparing aan olie, die ongeveer voor deze 2 projecten 150.000 liter per jaar is, dat die opweegt tegen de exploitatiekosten, afschrijvingen van de investeringen. Nu bent u als elektriciteitsbedrijf dus eigenlijk warmteleverancier geworden. Dat is nieuw. Kan dat zomaar? Dat kan wanneer in dit geval de provincie daar zijn fiat aan geeft. En de provincie Friesland is er een warm voorstander van. Om deze afvalwarmte, de restwarmte hier te benutten. En er komen geen andere instanties in het geweer die zeggen dit is ons terrein, daar mogen jullie als PEB niet aankomen? Hier op Vlieland zeker niet. En waar we anders aan de gang gaan, dan is het zo dat dat zeker in goede samenwerking met alle andere instanties dan moet gaan gebeuren. Vlieland moet het zonder aardgas stellen. Voor verwarming zijn de Vlielanders aangewezen op huisbrandolie. Er is een bizarre situatie ontstaan wat de kostprijs betreft.
van de olie ten opzichte van het goedkope aardgas op de wal, dat die dusdanig is dat daar duidelijk nu op korte termijn wat aan moet gebeuren. Hoe is dat dan? Hoe is die verhouding? Nou, een liter olie kost ongeveer €1. Laten we dat ongeveer €1 noemen. En het aardgas zit in de buurt van 50 cent op dit moment. Nou, dat is 2 keer zo duur dus. Gas om op te koken moet op Vlieland uit een butagasfles komen of uit grote propaangastanks. Ja, u kunt zich voorstellen dat deze zaken achterin de tuinen liggen. En dat betekent dan dat daar in het dorp, in en rond het dorp, een aantal bommen liggen die uit veiligheidsoogpunt bezien onaanvaardbaar zijn. Ook voor het ministerie van Volksgezondheid en Milieuhygiëne, die ons onlangs nog heeft medegedeeld dat niet meer daarin meegewerkt kan worden. En die hebben ons de raad gegeven om toch maar een oplossing te zoeken in de vorm van aansluiting op het landelijke aardgasnet. Technisch is dat mogelijk, alleen financieel is het nogal een kostbare zaak. Het kost in totaal 6 miljoen. De aanleg van de watleiding en dan komt er nog het distributienet op het eiland bij. En dat houdt dan in dat een kleine gemeente zoals Vlieland is, dat onmogelijk zelf kan betalen. Ik vind een gemeenschap zoals de onze, een afgesloten gemeenschap, die in een zo enorme, bizarre energiesituatie zit, die kun je daar niet langer mee om laten tobben. Daar zal door het Rijk duidelijk een helpende hand geboden moeten worden om ons hier uit te halen. Eisenhul gewone reportage, het hier ik in Sint-Nieken of in... Nou, dat klopt het net helemaal. Nee, want als je, Vlieland wie een van de enige plakken doen nog, dat ze geen aardgas hebben. En dat hebben ze in Sint-Nieken. Ja. Daar hebben ze dus echt nog een olieman, die mij van die tanken met olie en met gas bij de dwarrenluis ging. En 2 jaar later, waar ik opbellen tot de burgemeester van Vlieland, wij krijgen aardgas. Dan moest het net vertellen, maar dan moest hij er eigenlijk wel even komen. En toen hebben we dus een vraagpartij met de burgemeester opgenomen. Wil ze de mensen op het eiland het nog net wisten. En die vregen al, ja, waar win je hem je voor? En dat mochten we dus net zeggen. Nee. En dat is mij in bij de primeur. Dus toch weer wat een beetje journalistiek. Ja, journalistiek. Ja, dat is wel leuk. Ja, natuurlijk. Dat is op die manier. Nee, maar ik lees van een week zelf nog in de kranten van... er is weer iemand die precies de warmte der wij ergens uit te krijgen in het zwembad. Daar heb ik gewoon het onderwerp maar. Ja. Maar het gaat verder over het feit dat zij de dubbele betalen voor warmte en zo als de mensen van de wal. Ja, dat is duidelijk. Ja, mooi. 1982, wie die reportage van Vlieland, die ziet in het programma Gewest Friesland wat verhalen vertelt die het van gewest dat gewest dus in de rest van de jaren leven had. Want hoor een keer.